zijn weer Pokémon dozen. Het zijn de Champions Path boxen. Holy shit. Ja, dit vind ik bizar. €160 voor zo'n Queen Collection. Holy shit mensen, holy shit. Tof dat jullie er zijn in ieder geval. Welkom bij deze nieuwe video. Ik ga gelijk beginnen. Ik heb weer een hele mooie aankoop gedaan. Dit is waarschijnlijk wel sneller. Het zijn weer Pokémon dozen. Het zijn de Champions Path boxen. Holy shit. Ik kreeg in één keer vandaag een notificatie. Ze zijn er weer. Ik was toevallig aan het kijken op die site. Ik zag in één keer ze zijn er. Een paar minuutjes later krijg ik een e-mail. Ze zijn er weer. Ik heb ze gelijk gekocht. Je mag er maar x aantal kopen. En dat heb ik gelijk gedaan. Ja, dit is een te grote kans. Dus ziek. Echt heel ziek. In ieder geval, die jullie gauw zien. Super tof. En abonneer alvast en doe ook dat duimpje omhoog. Dank jullie wel. Oh, ik ben zo blij. Ach, ik werd natuurlijk even gebeld door een collega, daarom moest ik het ook even wat sneller afronden om het zo maar te zeggen. Maar, wat een toeval. Ik zat echt net op die site. Ik zag het in één keer en ik kreeg een notificatie ervan. Dus betere timing staat er niet. En waarschijnlijk zijn die er wel sneller. Die andere zijn allemaal pre-orders, dus moet je lang wachten en noem maar op allemaal. Maar ik denk dat deze er ik denk binnen een paar dagen wel zijn. Het is nu net weekend, dus laten we zeggen dinsdag, woensdag misschien. Ja, super blij. Maar om even de intro wat beter te doen mensen, tof dat jullie weer kijken. Ik ben Lucas en vandaag ben ik een blije jongen. En over een paar uur moet ik werken. En dan, misschien komen er in de volgende dagen ook nog wel weer meer boxen beschikbaar. Nou, jullie zien me dadelijk wel. Ik moet ook nog eten en douchen en noem op allemaal. Dus ik moet dadelijk wel een beetje opschieten. Oh, is het in de auto? Paul, wat is het een lekker weer zeg. 16,5 graad. Geef me mijn ding aan. 16,5. Dan te bedenken dat we vorige week gewoon nog allemaal sneeuw en ijs hadden. En dan nu is het gewoon bijna weer pre-zomer. Geweldig. En ik vind het wel lekker, dus zet maar lekker door. Wij gaan weer naar werk toe, jongens. Dus dan zien jullie mij vanavond weer. Oh, deuntje komt erbij. Hey, u. Goedenavond. Kijk eens wie er... Oh, hij is weg gaan rennen. Die kat van de buren, die kwam gewoon helemaal bij mijn auto staan. Maar we zijn in ieder geval weer terug van werk, zoals jullie kunnen zien. Morgen vrij. Dipper. Ik weet niet waar die is. Oh, daar ben je. Hey. Kon je me even gedag zeggen? Ja. Ze lopen altijd weg, die katten. Altijd. In ieder geval, ik ben thuis van werk. Morgen ben ik nog vrij. Oh, daar gaat u. Morgen ga ik naar mijn moeder toe. Die gaat weer even mijn haar doen. En mijn stiefpaar is jarig. Dus dat gaan we ook even klein vieren natuurlijk. Gewoon een beetje coronaproef proberen te doen. Nu ga ik lekker douchen en zo mijn bedje in. Dus jullie zullen mij morgen wel weer zien. En daar is de kat. En Dipper, zeg doei. Zeg ze doei. Je wil zeker naar binnen, hè? Ja, mag eigenlijk niet, maar... Doei. Oh, hij gaat erbij liggen. Ga je lekker? Goedemiddag. Het is maandag en kijk dit haar. Kijk er nog even naar. Kijk hoe lang het is. Dadelijk ga ik naar mijn moeder en die gaat het weer eventjes een beetje korter maken. Vorige keer ging het redelijk goed. Alleen nu moet het je boven echt nog korter, want dit is echt vreselijk. Mijn stiefpa is ook jarig. Dat gaan we ook gelijk vieren, maar maandag of dinsdag eten we sowieso vaak daar. Dus ik ga hem dadelijk even klaarmaken en dan ga ik die kant op. En dan zullen jullie dadelijk het eindresultaat wel zien van het geknipte haar. Als het goed is, krijg ik deze week ook een aantal Pokémon kaarten. Kijk, dit zijn degenen die jullie al gezien hebben allemaal. Maar nu krijgen we ook nieuwere die ik besteld heb. Ergens deze week, morgen, woensdag, moeten we even kijken dat we jullie gauw van nog zien dan. Dat lijkt me wel leuk. Dan kunnen we ook gaan beginnen met die dingen te openen. En voor sommigen moeten we echt nog maanden wachten. Maar ja, de eerste openingetjes die kunnen er dan aankomen. Ik heb nog geen bericht terug van de persoon waar ik misschien die dingen mee zou willen openen. Misschien wil die dat helemaal niet. Dus nou, jammer dan. Dan doen we het zelf maar. Oh, ja, ik ga me even klaarmaken. En dan zie ik jullie later wel als ik daar ben gearriveerd. Of mijn haar eraf is of wat dan ook. Joe. Nou, we zijn thuis. En kijk eens. Oh, doet hij het. Zo. Ja, het ziet er altijd even gek uit natuurlijk zo de eerste dag. En nogmaals, mijn moeder is geen kapper. Maar het is prima. En met wat gel erin, dan zal het vast wel goed komen. Zijkantje lekker kort. Hier gewoon ook korter.
Eigenlijk zou er een kapster komen. Maar die heeft uiteindelijk last second afgemeld. Dus nou, dan denk ik, mijn moeder het maar weer. We hebben lekker tacootjes gegeten. En wat hebben we nog meer gedaan? Gewoon ja, lekker gekletst. Kan natuurlijk bijna nog steeds. Mogen niet veel mensen langskomen. Dus ja, mijn broer was er wel ook. Dat zit eigenlijk. Dat zit. Voor nu hou ik even dat patch op. En dadelijk, ik kan ook wel zo. Maar... Ah, kramp in mijn voet. Oeh. Ah, kennen jullie dat tot je tenen zo krom gaan staan? Dat je eigenlijk niet weet of je moet buigen of... Ja, dat had ik. Het is weg. Oh, dan gaat in één keer je tenen gaan zo krom staan en dan weet je niet of je ze recht moet trekken of ook nog meer moet krommen. Dus even stress was dat. Nou ja, in ieder geval, deze avond zit er weer op. Morgen heb ik weer een avonddienstje, dus ik denk dat ze me morgen in de ochtend nog wel even zullen zien of zo. En dan zal dat het einde zijn, jongens. Adios, ik ga nu weer dadelijk even gamen verder en dan check ik jullie morgenochtend wel weer. Oh, hoe ziet de achterkant eruit? Even checken. Ziet het er goed uit? Vast wel, hè? Ik weet niet. Het zal vast wel goed zijn. Jong. Oh, goedemorgen. Hoi, misschien zoals jullie zien. Ik ben nog niet zo heel lang wakker. Ik heb echt een hele vreemde nacht ook gehad, moet ik eerlijk zeggen. Ik ben om 7:30 was ik in één keer helemaal klaar wakker. Toen om 9:00 en het is nu net iets voor 10:00 was ik wakker. En toen dacht ik, ja, ik ga wel lekker uit bed, want dit heeft helemaal geen nut meer. Ik ga misschien nog één, nou niet één iets, maar een paar dingen aanschaffen. En dan, kijk waar ik bang voor ben. Ik wil deze misschien dan weer halen, of die ook wel. We hebben hem weer besteld en momenteel update ontvangen. Dat heb ik met deze ook gedaan, de Champions Path, en die is weer uitverkocht. Dus, het is dus wel echt waar als er staat, we hebben hem weer besteld. Tot hij er misschien binnen nu en een paar weken of een paar dagen zou kunnen zijn. Maar ja, wanneer is dat? Deze wil ik misschien dan kopen. Dat zijn die Shining Fates dingen. En dat zijn kleine dozen, niet van die grote waar 36 dingen in zitten. Kleintjes. En het is eigenlijk de grootste vraag, wanneer gaan ze weer dingen reprinten? Gewoon weer opnieuw uitdrukken, opnieuw uitbrengen. Dat is allemaal een beetje de vraag, hè? Ja, dit vind ik bizar. Kijk, op deze site, €160, ja? Voor zo'n pin collection. Dan ga ik even naar een andere site. Even wachten. Hier, deze site. €20. Helemaal hetzelfde. En ik zou eerlijk gezegd deze ook nog goedkoop vinden, die van 160. Dus... deze wil ik echt heel graag hebben. Dus, daar ben ik weer mee bezig, jongens. En dadelijk een avonddienst, dus ik ga het denk ik zo afsluiten. Want dan kan Rick zijn magie weer doen over de video's. Jullie horen het wel. Of, niet horen. Jullie zien het vanzelf wel als ik het heb besteld in de video's. Dus vergeet niet te abonneren. Want, hey... Nog steeds, hè? Bij de 1000 abonnees, 100% gegarandeerd een giveaway. Ja, abonneren en volg me gelijk ook even op Instagram, want daar zou ik ook meer met de giveaway announcen bij die tijd. Dat is gewoon handig. Dus volg me daar en op YouTube. Dank jullie wel. Oh, wat ik net al zei, ik ga het nu ook afsluiten. Ik heb één iets anders gekocht wat ik eigenlijk niet op het oog had, maar waar ik zelf in één keer tegenaan liep, dus... Ja, toch iets. In ieder geval, ik wil jullie bedanken voor het kijken. Vergeet niet te abonneren, wat ik net ook al eerder zei. Doe ook dat duimpje omhoog. En dan wil ik jullie bedanken. En tot de volgende video weer. Bedankt voor het kijken. Later.